الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا شبه له ولا ولد له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة وإلى الخلق عامة بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الرسول فقد أطاع الله وما يعصيهما فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر المعجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإن الله أمركم أوامر فاتخذوها ونهاكم نواهي فلا ترتكبوها وقال تعالى في كلامه المجيد والقرآن الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم صدق الله العظيم صدق رسول النبي الحبيب الكريم beri biwang lebih wang bertanya Allah fu abji nema segi disi abji khafa disi dua karen Islam anu nukan tanya Allah nofo fu aladin segi fu aladin sanidi aji onu libisma so that anyone libisma awas pe ade awas sumana eng if I defen boom verstaan na boom hati dat amus man verstaan en si dat gado mek alasan ji eng so men san na goro tapu di anaben ka mek fen srefi nyang srefa na manyang gado no jeng nyang falone sena alen kong if alen ala ara awatra baka dat anokong not negro alasan ya nasusma alasan ya dede Allah letterlijk voeden alle den schepselen dede den die de muslim die accepteer aboskopu fu den boskopu man en akir boy boskopu man alaste boskapper Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanga den die ben dana fesi de accepteer Allah wangado na ap boskopu man fu den teng na on biji famiri fu bribi wang kholofoka alamala ana biji famiri disi yo sheng atapa dei ad biji dei a biji ko makandra yawm qiyama di alas mo fu den grebi waka ma fu apis ne di jana gro tapu asa Allah taala senun kong liyabluwakum ayyukum ahsanu amala fu tesi unu som fu sawedu en ala den wroko de wedu sumo moro betre en wroko en ala den sandi edu fu dibe dana na bijing fu askapeng fos ube kona na ching da aksiben dekaba alastu bi rabbikum gado Allah taala poteng en Quran en surah Araf lees vers dat Allah aksi wa ala mala ala den ye mino anomi na you gado ala mal takibala ya alasma
Alle maladie daar. En dat op sommige de ATS ook toe. De man die een brief gaat den ook toe tak bala. Alles moet taken. Maar die denken dan saka ko in a grond tapu na in wan sting. Dan no de moest bewijs dat werkelijk de brief. Alhamdulillah dat udena Islam. Alhamdulillah alladhi hadana li hada. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allah leri wa word dis mutaken. Futani Allah, fuji grani en grantani na Allah. Di sorry u apasi disi. Apasi fu hidayah, apasi di sorry u cari u go na paradise. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ono memang fu sorry apas na usrefi, ono memang fu sabi apas usrefi, ono memang fu wakata apas usrefi. If Allah no ben sorry una apas dati. Dan Islam. Dus amore biji san so abi. Amore biji bung so abi na Islam. Want zonder dat die Allah san wilasi. Zonder dat die pedede kong dan klari. Alibina hiernamaals na een eeuwig leven. Maar iemand die een eeuwige verdoemenis of je een eeuwige geluk. Awas maar dat een eeuwig geluk. Alibina klari. Dede aan het einde. Dede na pas a begin voor a volgende stadium. Dus, nu is het naam voor Ramadan. We lezen vers. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Amun voor Ramadan na awang na indadi Al-Quran bin sakakom. Hudan linnas lekwan surpasiji ala libisma. Wa bayyinatin min al-huda. En abbewijzen in voor a leiding. Dat is na a correcte leiding. Wal furqan. En adequate onderscheiding. Het is nou een die bepaalt tussen boem en ogri. Zie je, de Koran nou aan dat. Want dit komt voor Allah. En alhamdulillah, dat we op deze woord voor Allah na onu. We moeten dit trots atapa dat. Want dit is nou wie na enige groep voor gelovigen na grond. Ja, differente groep daar. Maar nu op de woord toe puur 100% na ding. Ja, weet, want hoe boeken dit hè? Enkele boeken zijn er maar. Terwijl 124.000 profeten kon naar grond tappen. Maar handje vol boeken zijn er. Die claim dat dit zijn geopenbaarde boeken. Maar nu op dit is volledig. Want boem voor libisma, den denking en den schrijf ik kruip ik in een boek. En boem voor den hart voor een boek. Voor dit is van de lobby aan waarheid. Dat is change ding. This abuko this de akong. Da Allah taki inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. We send a dhikr this kong. En we op bescherming. Wat je brengt. Nooit meer kan change. Dit is na enige boeko die is een challenge. Uitdaging. Na allemaal die na brief dat dit na woord van Allah. Dit is na enige man. Ja, verschillende differente precies in de Koran. Ongeveer 50 of 60 precies. Allah taki fi nebribi, dit na woord voor gado. Die Allah send kon je aan profeet, dan chakong. Met wat Koran leken. Dat moeilijk 10 surah like this. Dat moeilijk 1 surah like this. En dan wordt 10 surah voor de Koran, dat is Al-Kawthar. De Koran na enige boek die abamore 10 hoofdstuk. Eigenlijk als surah een hoofdstuk eigenlijk. Surah na surah. Dat hoofdstuk nog matrasan baka. Want 10 unit voor de 114 unit voor Abuko. Amore 3 versen. Zorg me aan Abuko. Die ab een hoofdstuk naar 3 versen. Die ab dat. En die bestaan. Die kan doen. En uitdaging is de vanaf ating voor een profeet. Dat idee. En dus maar daar. Die no lobby een systeem. Omdat die want dus aan den wane. If they become clara Islam, klaar alle Muslim, they will doen. Maar de man, omdat Allah naf na umbaka. De man abi wapens, denken vernietigen heel goed dat dus dat kan vernietigen. De moslims. Maar de man doen. Unaf wapens, want u wapens naar Allah. Maar biji wapens naar Allah. Allahu Akbar. Tu weet Allahu Akbar. Allah moro biji. Abi sabi Allah moro biji. Awan say abi Allah moro biji. Ramadan na among die is jouw power. Geestelijke kracht. Oké. Geestelijke kracht.
Je fai kisa geestelijke kracht. Want tegen je vasten, na nyaine nyang, man stoffelijk sani, dringen, grond taputori. In abi gemeenschap na vrouwen man, zo het allemaal wereldse zaken. En toch je kiest geestelijke kracht. Vadat ik kom. Omdat hij alibisma, dan alles aan hem alameki, dan junut, dat we gebaseerd op tawhid. Dat we takken wie abi differente seni na in unu en allemaal oor verbanden na serepi. If je een onevenwichtigheid, want den Euroko, het systeem in Euroko boom. Dat we takken, na in unu, a principari san de dat na a roh, mananga eng abi an nafs. An nafs, dat na asani agron tapu jaso. Dat na a dierlijke en a libisma. Dus het derde moment die. Maar libisma no met die, libisma no man insan, no wezen, een levende geestelijke wezen dat Allah making in een stoffelijk lichaam. Maar Allah taken na Koran, nafaktu fihi min ruhi. Dat die Allah make Adam, فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Dat tegen de engelen boy before Adam. Dus Allah bro poti en alibisma a bro dik ma voor Allah in srefi. En dat is mogelijk voor alibisma voor kan abi wan bondru nga Allah, voor kan sabi Allah, voor kan cross bij voor Allah, voor kan sabi voor sang Allah making voor sabi voor Allah. You see? En dan die Allah make de engelen boy voor Adam, dit is nou een boembiji teken. En sorry unu dat Allah ji unu een soort heerschappij dat de moro biji moro krachtig aan de dan heer bestaan voor de wezens naar de engelen. Allah make denk boy voor zijn unu. Dan is symbolisch gedaan die Adam alayhi salam. Sajadatu tahrim al-ikram. Not ubudiyya of ibadah. Je hebt sajda voor ikram, dat want ik voor de spekkie. En je hebt sajda voor ibadah. Als sajda die we doen, na sajda voor ibadah, aan beji. Dat no mag voor no one, boy die Allah wang. En de eerste sajda to hukum. En de tweede sajda to shukr. Al hukum, dat na een opdracht die Allah jiden engelen voor boy gibt voor Adam. Dus de volg een opdracht voor Allah. Dan een beetje Adam. Een beetje Allah. De gehoorzame opdracht voor Allah. En die den oppo den sidak wang napete en om amanat no boy. Dat de man vrede, de man go tweede reis, dan de shukr. Dus we maken tweede sisda voor shukr. Shukr want taki, we dankbaar naar Allah. We taki gado grand tanya dat uno dele ding die ab hey memore biji fasi. And then think that they want sane. You know the next. No one's man the next. Allah wan na biji wan. Allah mala lagi u deta pa grond tapuja. En no one's man sincere more better wala ik montraba. Allah wants to be suma more better. Awen she biji 50 lees one day. You know denk je more better more an transma. You know sabi. Want in substan in desma. Allah alim ma fi sudur en wan substan den atende. Engels er no sabi. Daarom moet Allah na enige wang sang kan beoordelen op de dag des oordeels. Maar in sabi alle situaties dan denken ons ma. Ika si ons ma kan afman no lisa kalima serefi kan na mes ding sobi serefi. Ino sabas man no tak next. If je denkt dat de dwaling jeng uitnodiging, jeng adawa, karen kong. Akong af anokong dat ano yusak. Inama alaik al balag wa alain al hisab. Lataki yu rokon af ji aboskopu. Miuroko fuji a oordeel. Zo ade. En a her tori egon om Allah. Vanaf het begin van het Koran ten aan einde van het Koran. A her Koran al neemt Allah vermeld. Constant. Morelijk 2000 lezen. Ade vermeld. Want je charisma gon Allah. En we libi ji Allah. We dede ji Allah. Alles aan we doen ji Allah. Dus nou, a vaste. Die we vasten. Na fujari a nafs ko onder controle. Want de anas no de onder controle. If ana de na onder a de na tapu. Of if you da tapu of a nafs da tapu. If you know ora nafs onder controle or nafs or you onder controle. And if a nafs
or you na ondro, ino man gehoorzaam Allah, ino man de wang boom connectie voor Allah, en voor de wang boom connectie voor Allah, dat je kom crossbij voor Allah, en dat je vermeerder je spiritualiteit, omdat je memory Allah van skuruni as kurkum. Allah tak in Koran toch? Dat je memory Allah, Allah memory je toe, Allah tak hem zelf je. En dat Allah memory je kies aan licht, en dan licht naar power, en dat je kies voor Allah. If je normaal memory Allah, if je normaal gehoorzaam Allah, dan je vallen weg. Dus als zij belemmer je voor kring, voor vrij, voor gona lochtu, gomoro hei, gomoro cross bij Allah, als die belemmer je, dan na nafs. Je ziet vast aan je als zo als vaste worden. Dus tijd die ora dat onder, dan ik kan vrij. Dan ik kan vrij. Je abi en je aroh, Allah libis me aben. En dat er van ogri of abon, Allah libis me abaroh. En als het na die een mogelijkheid voor alibis me voor kan vrij, voor kan go heen, voor kan bonden, kan cross bij voor Allah. Oké, maar je moet een nafs onder controle. Je moet een nafs kunnen onder. Als die een nafs onder en Allah met alibis me dus asabi, en teje ono. Kutiba alaykum siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Afast hebben mij verplicht je, hebben schrijven je. Kunt je bij een is gedocumenteerd, is geschreven. Je moet aan schrijven dat, maar vast, je kan zorgen dat dat schrijft ja. Kunt je bij, een term in de Koran is een technische uitdrukking van is verplicht. Hebben schrijft je uno, hebben schrijft je is maar een vers uno, dus maar before uno, hebben de vast ben de maar sabi vast het ba. La'allakum tattaqun, zodat je kan kiezen taqwa. Takwa Allah, want taki dat hij is zo voorzichtig naar alle die muharramat, alles aan Allah haram, dat je zoekt voor wijden puru, je kan wakata papasi, zonder voet gaan naar haram. Dan dat takwa. Je vrede, takwa, dat God vrezen de karen. Gadon no want takusan voor vrede, gadon was no want voor lobby. Maar je vrede, voor lassi al lobby voor Allah, afrede dat moest daar. Afrede voor een lobby wang. En afraid voor machtiwan, Allah namoro machtiwan, Allah namoro bijiwan. Dus a glory, a power voor Allah. Dat was dan, make ons maar vrede toe. Je ziet al macht. Wanneer schenkt, dat mensen me vergeten, dat mensen me maar vrede, dan denk je dat Allah no deed. Soms mij denk Allah no deed. Of Allah o deed, maar I doe een tori met doe tori. Maar sa no deed zo. Allah deed in Allah presi aanwezig in kennis. Noti no chibriji Allah. Noti no chibriji Allah. Asap Allah sawedu. En shi unu Allah yuru, Allah moment, Allah seconde, constant. De engelen die schrijven sawedu. Engelen die say, schrijf altijd een boom. Engelen die say, schrijf altijd een ogri. Maar de engelen die dat ze voor informeer Allah sawedu. De schrijven voor mij kwam boeken positief en negatief voor een dader, zodat hij tegen dede, dan toen engel is ik weer naar hemel, dan ik maak den boeken op. Oké, de boekhouding. Dus zie je boeken, ja, moro voordeel of nadeel. Dat is want taki boom roken moro furu of ogri roken moro furu. En een boom roken moro furu, dat je op het apade kiyama. Pak een lange ten we wachten. Ja, eenmaal broken op en de engel zakken kom. Dat de koning den boeken. If you have een boeken en een moro voor boom, je kiest in je rechterhand. If je boeken no boom, ja, moro voor ogri. En wens je een brief man, je kiest in je linkerhand. Dat na eerste indicatie van je positie situatie. Ibribi en Allah, wang Allah, no tek trauma na en say, belangrijk dat na you take it voor paradijs. If you make it change so shirk, a probleem kaba. Maar dat na asondu die Allah ne pardon. Shirk, voor teki iemand raga na Allah say. En wallahi, boom voor usma. If do a shirk voor een nafs, dat wat ik de een beetje den srefi. Te je do san voor je srefi, voor make you sref breiti. Voor zijn je want do. De na bisi na san Allah wane. Dat je een beetje je srefik ba.
We kunnen idol. Engels tonga maar woord idol. Idol nog een popje. Idol. Dat is idol. Pop. I betekent me. Ik. Dus idol. Dus dol na popje. Dus you make you schrijven a popje de aan beji. We moeten look boem naar Allah. Fattakullah. Dat we look boem naar Allah. Dat we moeten look schrijven. Dat we moeten affronten Allah. Nanga sawe do en ook nanga sawe taki. Tak minder, taki no tak tum sifuru. En speciaal te tak over Allah, de voorzichtig. Speciaal te je a fitna voor problemen. A fitna de alle soort fasie. Fitna na toets. We denken fitna dat is zo'n problemen. Fitna na toets. Ik kan a fitna voor een goede leven. Dat is ook fitna. Want Allah luku van je doet. Dan gaan je abi. Dan gaan je kisi. Gezondheid, alhamdulillah. Een boem beetje nema. Saya doen lang nog een fitna. Maar siki ook nog een fitna. Allemaal een fitna. Maar meestal, het is maar een probleem. Zoals ik denk dat ik verkeerd staan over gado. Dat zolang me bejik ba, toch nog niet sta. En dan tak zo. En dan komt het ongeduldig. En we snappen dat alles aan komt voor Allah. En we snappen dat alibi die zien de voor tego. Want die wordt dede. Want die wordt tap bro. Want die wordt stap over en barzach. En die stap over naar nu sandi en nu ati. Hoe abi iman. Dede na iman. Dat na biji sandi. Dede no probleem. Alles moet dede. Zo je moet dede. Maar dede na iman. Alhamdulillah. Dat Allah ji islam. We bidden dat Allah behoud ons iman. We bidden dat Allah met ons iman kon mortrang alade. Terwijl we vaststellen van afiti, dan we schingselen we kiezen voordeel. Abunje a gezondheid toe, te vaste boem. En abun vaste dan volgens een jan dringen, dat het in een jan toe ze voeren in Ramadan. Zoals maar, omdat de abvoermolie dan de bij boem voor sani. De iftar ten doro. Dan boem voor sani dat op aftafra. Baka dat de man yang feest. Zij de mek de doe dat he. Omdat een nafs klaagt dat er die nom yang. Dat is voor meka een nafs breedte. Om mek mooi sweet sani voor meka een nafs breedte. Oké, nou worry. Dat ten kondo een feest. Dat no mag. Omdat hij doet dat he. Dan je ji grani na een nafs ete. Angri bere boem ji asching. Angri bere boem ji a geest. Omdat hij op angri bere. Die sting en functioneert morgen beter. De giften die niet broeden, de keer de broeders schrijft en nyandeng oppo. Nyandeng go. Nyandeng kiri. Zodat die sting morgen beter. En boven zijn processen zijn in die sting, die vaste correcte vaste. Die broken vaste, broken heel eenvoudig. Nog niet een fractie die broken vaste. Dus dat is belangrijk met dat altijd. Omdat die messie boven pressie go. Min sabse sangen is maar na nafs de overheerst. Mek zomen staan en de poor afvasten. Dat is na afvasten voor nyananga dringen. Maar je vasten ook voor je tongen. Van je taki te je vasten de extra voorzichtig. No kosisma. No tak na den baka takru overdenk. Je moet doen den standaard. Zodat je moet kwets van libisma. Kwestie van libisme verbroken ati, beledig was maar. Zoals een solutie, denk je speciaal te je power. Ja, directeur, of ja, eigenaar van een bedrijf. Of je werkt op een werkplaats, kan je voorman, of wat dat de trauma werkt onder je. Ik kan bar denken, hey, dus nou, you this and that. De karamama denk. Omdat amang daar onder je, man, laat hem werken, man, nee, pichi baka. Maar sari. Allah no lop dati. Allah lopi, Allah den libisma. Dat is specifiek den die bribi en de gehoorzaam. En Allah no lobby dat u moest libi want takker vast en transma. Allah lobeng dat u de bunga makandra. Want jas we oefen ke ba moest den paradijs. Paradijs dat pe grofu taki no de. Takru libi no de. Takru praxer seref no de. So kring de drape. Dus we moest bijing oefen voor libi kring ja. Nanga bungja, nanga sweetija, nanga lobby fasija. Ade, hodan linnas.
Leden die Allah libisma. Voor den die accepteren. Alhamdulillah, dat we accepteren. We beji Allah. En ko beji Allah. Dat Allah ji unu atawfik, apau fu man duan sani. A krachtig van fu sani. Dat u kan vasten, een boom vasten. Dat u kan voltooien vasten, inshallah. Dan beji Allah ji unu tawfik, dat u kan lezen Koran, allebei. We lezen, maar alhamdulillah, we archa hafiz lezen. Maar boiti archeng imus lees toe. Unusap Arabische taal, den jaso unusap Arabisch, dan moest lees vertaling. Zodat ik sabi, want kies wat je idee is aan Koran en takje. Maar moest me komen, beetje moeite voor leren Arabisch ook toe. Omdat de Arabische Koran, dat na een echte Koran. En die verstemming in Arabisch, dan je verstemming, more beter lijkt die vertaling. Vertaling moet voelen lezen, dan maak ik fout in de vertaling. En in de vertaling zullen de mij tussen haakjes stonden, die mij helemaal fout. Maar ik vind het Arabisch in, als per fout of penfout, of zijn vertaal zo boem, of vertaal waar heel erg was, moest de. Dus daarom moest ik moeite. Want moslim was maar die deed in jihad constant. En moeite naar jihad. Hard werken voor de zaak van Allah, dat is jihad. Jihad is niet alleen op het slagveld. Den kuffar denk je dat de kara wordt jihad. Moslim op jihad. De men vrees van jihad. Dat wat je heilige oorlog. De heilige oorlog is ook jihad. En de Koran lijkt een kitaal. Kitaal. Dat na de men vindt de kirmakandra. Dat oorlog. Maar hij doet ja zo. Zonder oorlog. Jihad be. En moslim moet altijd in jihad. Dat wat ik constant moet bezig naar zaak voor Allah. Dat is ook belangrijk. En maar je moet verstand van zijn roko. Je gaat nou roko pe je roko. Of je abi ikizak je doen. Van je kan doen altijd Allah roko. Je kan doen. Dat want dat je doet roko want let je vast van ade. Omdat Allah want voor roko eerlijk en boom. Dan nog jihad. Je doet jihad voor doen boom. Let van afiti Allah. Van Allah op breedte naar eng. Je masak je serie bij. De zoeken doen maar correcte positie zonder voor belasters maar. Que é ser sani, ser bom sani, voor waarde die ik kies. Dus ser minder waarde die ik more money. Dat is ook, dat na strafo, rahmakallah. Dat no mag, dat is zonde. Maar als je met moeite de bewust dat men doen bom, dan je doen bom om Allah, dat ik kon de jihad, ik kon van ibadah. Dan je wordt ook controle ibadah toe. Dus, if je de bezig, je hebt memory Allah. Memory Allah, no so nang ito, may memory in ede, ye memory in ati adeni ati. You lobby Allah, if you lobby Allah, you memory. An amore lobby, amore you memory. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah. Rasul sallallahu alayhi wasallam leerde ons Ramadan de in 3 gedeelten. Eerste 10 day, den day voor rahma. O den 10 day, het dan 9 day, dan maar 10 day. Dan baka en dan 10 day voor rahma, mek boom voor dua. Actie Allah voor en zegeningen. Actie voor Allah san diwani. Dat na een betekenis en een voordeel voor eng. En de tweede 10 day, dus een 10 naar 20, dan naar engel 11, dan naar 20, dan naar de day voor maghfira. Maghfira want dat je actie pardon. Actie pardon, actie Allah pardon. Voor alles en ogri zij doet. En maghfira, ghafara, een dubbele betekenis voor actie. Allah wordt betekent dekking eigenlijk. Dus dekking voor astraf die men komt voor ogri die doet. If Allah pardon je. En dekking voor asondu, ik kan doen. Dat Allah pardon je, Allah je maghfira. Dat Allah pardon je voor zijn ogri die doet. Maar maghfira, Allah je ook toe voor bescherm je, voor not doen, zodat hij niet doet zonde. Dat moest doen. En de profeet leerde ons om doen als aan deze 100 lezen alle day. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. De actie Allah, moet je dekking. Dat naar dekking. Istighfar naar dekking. Dekking tegen A, zonde inschrijven. En dekking tegen A, effect voor A zonde. Je ziet? Dus dat naar Asani. Actie Allah constant. De day voor maghfirat ik kon. En baka dat we hebben de laatste 10 day, het komt in Iran. En de day dat hij amoro biji ongriman kan kies pardon ook toe. Dat wat ik het kom in een Iran, want ik pouring uit de fire. Adena fire ba, pouring uit de fire. Dat naman. Dus inshallah, we biji Allah voor kan zie alle den dit is een boomfasi en dat Allah accepteert om vasten en voor vasten een boomfasi inshallah. We kies a power voor man, we know we open voor stop naar halal sani. En ja halal, drinken halal, halal voor tip naar verlang en masala. Maar je stopping omwille van Allah.
Dat tekiesa mag dit, die kan doen dat hij. De haram morgen makkelijk. Haram sowieso je normaal. Dus geen man stop dat hij. Nee man, ik kan stop je nafs ook toe voor oordeel tegen. Maar tente je moest oppo, je lesie voor oppo, na nafs. Je moet je samen moest oppo. If je kan abi bepaalde denken in die idee. Dat hij in een moment mee kan doen. Met net is zo'n salat. Met een probleem. Je mag mis normaal denken. Dus je moet denken vast dat hij. Ik denk dat werkelijkheid aan ons zo met dat kan. Werkelijk dat in een moment dat hij kan komen. Dus je denkt aan dat dan kan je met je vrede change. Zo is dat mijn vrede. Vrede dat hij kan je me lassie, me verzuim voor doen wat je moet doen. Dus je moet doen wat je doen direct. Alle den tori voor aangeraad. Je moet doen netelijk usabi dat je naar Tamara wil die bakot tapu. Wil deden Tamara. Of zo direct. En den tori van grond tapu, mag stel dingen uit. Maar dat de tori voor grond tapu, stel dingen uit. Tori voor aangeraad, maar mag stel dingen uit. Oké. Oké, we bidden Allah, inshallah, Allah surah passi, inshallah, taqabbal Allah minna, ya Allah, Allah Rabbana, taqabbal minna, innaka anta samiul alim, wa tub alayna, innaka anta tawwabur rahim. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa lisa'il mu'minin, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim, wa rabbun karim. الحمد لله الواحد الأبدي والصلاة والسلام على رسوله الأمي العربي المنزل عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نعم مدد وتفضل وبارك على سيد السادات وأفضل الموجودات وأحسن الموجودات وأجمل الموجودات وأكرم الموجودات وأكمل الموجودات سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد مسلم na mu'min. Muslim, dat na een algemene woord. En denk voor alles maar die taki la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. De allemaal die een moslimgemeenschap. Dan een beetje familie. Mu'min, dat de moslim die iman de in ding ati. En onderscheid die zie je of in Surah Hujurat. Ade van oudu voor de moslimin, voor bondru makanda pedemang. We hebben different godsdienst, mazahib. Ja, we Hanafi, Shafi, Maliki, Hanbali. Den voor die zie allemaal de en Ahl Sunnah. Je woord Ahl Sunnah wal Jamaat. Den allemaal de in Ahl Sunnah, want taki dus maar die volg as Sunnah van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Ahl Sunnah wal Jamaat. Volg as Sunnah van de profeet en de one Jamaat, one groep. Zij met dat die zie omdat we make so many pratina o mindre. So of that denk je dat een mazhab boom, ata mazhab de boom, als het door dit niet bestaat. De leider van de mazahib, no ben takator dati. Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Maliki, Imam Hanbal. De man dat ben de leriman voor een wet. En de leriman in sahal hadith van mazhabi. If a hadith correct, dat na mi mazhab, dat wat ik mee accepteren, dat na mi systema ook toe. Someone taki dat if one hadith there voor een mazhab. Kan je doen tori se een mazhab just net there omdat je variaties in het dien. Dat in de mag voorwerp dat je mag doen. En dus een tori dis komen kan daar voor tak den tori dis voor kan begrijp verstaan kan daar maar beter en islam ook toe. Jaso é Beijing. Fosse o cancer escreve na grande kufar. Muslim na grande tapu, ala pres ade an Islam é gro. De naman stopping. Dus naman sani die defu Allah in srefi. Ala pres Islam é gro. Nooit ay como al Islam yazidu wala yankus. Qala alayhi salatu wassalam. Dat islam na staan die komoro furu en minder nooit.
En niet minder. En de profeet taking dat nooit wins pe tena busi de tena woestijn alle pres. Islam ook goening. De kufar abi probleem nang ator disi. Omdat de kufar zijn met kufar omdat de man no accepteer a waarheid. De no accepteer a waarheid dat hij wan libi debaka alibi disi. Dat nou waarheid we bribi. En dat is de no accepteer dat gado na awang die regulair regera hergon dat pan herbestaan. En dat tak de no accepteer gado de. Dat tak nee omdat de no man volgt de wet. En zij met tak die bewijs de na Koran. Wij zeggen gashiyahum Majun kadulal da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Den dit passe. En den biji golven. Tek den. Bijna mek den herbatu gona bodem. Dus maar vrede den libi. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. De kar Allah na oprecht ati. لئن أنجيت من هذا لنكونن من الشاكرين. If je beschermt u teken uit het probleem disi, word je dankbaar naar jou. فإذا فلما أنجاهم إذا هم يشركون. Dat je alla poorten uit een auto, dan de gotak bakken na winti dis ben je min, na winti dat ben je min, agado dis ben je min, agado dat de mek shirk bakka. Zijn asan is maar voor luku tra gado te gado serf en de. Tek more biji makti de. Die ter jouw beschikking, die lobby jou, die ji alasane. Maar dat na libi van groot hapu. Sade met tak disi. Omdat die we kunnen kribei, we dena kriboi ten fu agron tapu. Den tekenen de, dat profeet ben tegen en den tra profeet ben tegen ontu. Aten fu de jaal na aten disi. Omdat de jaal na grootste bedrieger zijn bedrog blijven na grond tapu sufuru, dan saptak de jaal de. Oké, sana bedrog, voor zij de jaal, zij dat antichrist. Masih de jaal, ik denk Masih na Christus, maar valse Christus. Omdat de Jew no ben accepteer Jezus Christus die ben kom. En bakada den denkt dat de men kieren, maar de no kieren. Wama salabuhu, wama qataluhu. Yakinam bar rafa'ahu Allah ilay, voorzeker de no kieren, de no kruising refi. Maar Allah ope en gona en se. Profeet sallallahu alaihi wasallam taki da gona miraj en met profeet Isa alaihi salam in tweede hemel. En hij kon bakka. Hij kon bakka, hij kon vertegenwoordigen voor alleen de profeten. Omdat na een begin voor een schepping die Allah bij een meeting naar de profeten. Wij zeggen, Allah misaka aan nabiyin, is door Imran vermeld. Dan maakt hij allemaal een premissie dat je hebt een profeet. En een missie. En die boodschap voor Allah. Want een profeet, het is van een profeet, dat hij kon die Aladdin libisma. Alle profeet komen een volk en kon die Aladdin volk. So den die een premissie. En dit is een vervulling voor een premissie dat ook wel vertegenwoordigd wordt alleen door de profeten. Maar dan die bribi en de bribi en meestal een foute bribi. Dan denk je dat een zoon voor God, trauma etaki Almighty God Jesus Christ. Dan merk je gewoon om nou Jezus promoveren contre God nou. Auzubillah min zalik. Astaghfirullah. De man tegen God, Vader, Zoon, Heilige Geest. Dat de man en predik. En hoe mag dat geen, want de man kon nou door, je hoeft kon hij door. Kon hij trouwen. De man kon door, de man moet meekomen, kon volgen den, terwijl de moest volgen ono. Want wie heb je al laatste beskoppen? Die Jezus zegt, ben pramis desma. En samsa, boomvoerig desma, de last bribi. Omdat hij boomvoer san je lassie, de lassie as salat. Isa alayhi salam ben doe as salat. Misschien as salat in de Bijbel, dat charmi kon naar islam. At sujada, at in de Bijbel. Dat man het doen. As salat die we doen, de asani die voeden aan iman. Dat make we brief besotranga. Dat make we brief echt in een latere leven. Dus maar ben maar de brief echt, want Assyrië als zaad voor iman dede. En ik is voeding. Dus men make dua, maar salat den doe.
Soms zodat je hebt nu different orga en een grondtapu. Die is zoeken voor hier aan her grondtapu. En het enige probleem staat in Abi. Na een groep die is de moslim. Na een groep die is de moslim. Maar de man de moslim. En de eerste plaats de meid gronomo. No man stop dat hij. A tweede plaats abuku sa is power den. De man doen next na abuku. De man change abuku. Awin se man pura abuku. Allemaal abuku de ede. Ga je goed doen. Dus de man heeft een probleem naar een moslim. Dus dat de man het doet, one of den systemen die mij gebruikt. One of den systemen die mij gebruikt naar propaganda in het islam. En dan is het propaganda. De man ook toe abi scoren, de mij scoren jonge moslims. En de eigen fasie, dat de man zegt een verkeerde islam. Dan nou je hier, misschien zeker je hier een bepaalde groep denkt. De man staat alles aan, dit is naar bida, dit is naar bida, dit is haram, dat haram. Alles aan links, dat, alles aan haram, naar bida. Terwijl dat is aan de in de boeken. De man leven voeren ook toe. Dit is maar gewoon de lezen van hadith, de takje van tijdje van sani. Deze heb dat asam ben de, maar de man tak asana bida. Aksama pen asana abawais. De man leest zo'n Arabisch. En in de Arabisch, de takam amus boom. De leven voeren. Alhamdulillah. Dat de boeken de eten. Ja, boem voor een hadith. Alleen leerman vanaf ateng voor een profeet. En in de eerste 200-300 jaar de meeste de boeken beschreven. Alle de basisboeken schreven. Tek voor een Koran, een hadith. En de fikha boek, de jurisprudentieboek. Allemaal de tafsir de. Dat zeiden om ons broeien naar Atori. Omdat Satan in roken morotrangen nou. Want ateng een kon cross bij. Bakadi a wijker voor boygi before Adam. En Allah action zei de mekin boygi. Atak mi betere moro eng. Ana khairu min khalaqatani min nar wa khalaqtahu min tin. Make me for fire and make for clay. Lama koni asjud al basharin khalaqtahu min salsalin min tin min hama'in min tin. Mino boygi jiwandi make uit toko. Make uit clay. Dit is not een woord toe. De attacking. Dan die attack zo Allah trouwens pour vous daarbij. Dat moppen ja zo. Beetje fasie, hij membre net aan ja. Dat actie uitstel. Dat Allah jeng uitstel. Dat die Allah jeng uitstel. Dat dat in baka futu. Dat attaque. Hebben maar akwaitane. Voor die you make me go. Dat maar go voort baka. En die Allah schuld voor ogri die en do. Dat ongehoorzaam attack na you make me go voort. Surah Araf. Lezen Surah Araf eerste paragraaf. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Dat moest doen en een passie, een rechte pad die kon je moest doen te passie, zodat de mond de mast non staat. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Adewaan adag Allah uit dat ik me benaderden team van Adam, van rechts en van links, van voor en van achter. En je ziet dat meeste de ondankbaar naar je. Dat na een uitdaging. So nou wie die we tak weer volgen aan profeet, we brengen en la. We make Satan voor breedte, we make Satan voor slag. Wallahi Allah no one dat zelf voor staat. Daarom make je Allah barmhartigheid die historie ja zo 1% profeet taki. Yaum al qiyamah 90% more voor barmhartigheid Allah sing. Boom voor sma on pardon. Boom voor sma Allah pardon ding. Satan no ab machti na top no asma. Ono mag vrede eng en no moest met matinang eng. ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. أنا سلطان, أنا مختي, أنا autoriteit. Dat heb dus man die bribi en put in vertrouwd op Allah. Inma sultanu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Dus man met matinang eng. Ja, power te brengen dat. Dus onafrede. Onafrede de shayatin voor jin en de shayatin voor ins. Ins na libisma. Je hebt shayatin, je hebt die dibri na minder libisma ook toe, Koran tegen. En ja, die dibri minder den jin ook toe. Den dibri voor den jin, dat Allah tegen dat they no have power of you. If you hoor Allah. Atwa je make matina nga den, dat is een probleem. Maar den shayatin aan ins, den dat om trasane. Ik kan in een sapta kan shaitan, je kan een boensma. Maar hij ben je doelsan die tegen Abed de Sabikba. Alle de beschuldigingen tegen Umma. Dit is nou een systeem dat mij gebruikt.
Muslims, they do agree na libisma. And one tak that no Muslim do agree. Ya, bon agree Muslim, ya asma de kirisma, ya Muslim de drink sopi, ya Muslim de libi los bandag, dat de tu. Na libisma toch, maar transmet do ook toe. Maar ooit eerder ilees in een nieuws dat een christen ben kirisma. Of een christen ben ontplof van bom. Of een christen of een jood ben doe. Of een hindoe ben doe. Of een boeddhist ben doe. Nooit eerder dat hij altijd hier een moslim ben doe. Zeg je, omdat de man is target moslim. Omdat de man sabi dat een groep disi. Een groep disi na probleem. If een groep disi dan een man regeer a grond tapu. Dat nasane. Na probleem je en laat ik laatste met je hadis lekwan bunjusu sa laat ik schrijf in surah Anfal inna alladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah den kuffar alladhina kafaru do ji uitgaven boem voor money do spender voor stop a systeem voor Allah boem voor miljarden de met je uit après dan precies je statistics maar je must sabi ade فسينفقونها حتى تكون عليهم حسرة ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. Do go door te de bijilas ati want asan neluk. Het jaar 2000 een programma ben de Christenkerk de mamek wan onderzoek. 2000 Afrika ben de Christianized merendeel Christen. 2000 content 2000 sa. A percentage moslim in Afrika staat 60 en ga loopt toe. Rooms-Katholiek kerk in Amor, bijkerk, de man melden dat de man zou nou. Want de man de Amor bijgroepen voor een godsdienst. De moslims zou nou. We staan meer dan 1,5 miljard naar groepen. Het is een aantal, maar kwaliteit dat we mankeren. Vertel maar Kandra. Daarbij bon groep ook toe maar is echt wel gewoon umma. Daarom ik de profeet sallallahu alaihi wasallam promissie dat in de laatste ting een Mahdi ook kon. Mahdi na een rechtgeleide imam, een laatste leider, een laatste imam voor de moslim ook kon. En Allah ommeking, die een krachtig, geestelijk krachtig, want zonder geestelijk krachtig in een man verdient ik gevaar. En op die wapen is door Avroko. Na geestelijk krachtig is door Avroko. Dat het beste voordeel naar Badr. Badr de moslim de men boom vet zelfschrijven. Allah zendt de engelen kong. De Mekkan met de 3 maal zoveel, 1000 man sterk. Moslim ongeveer 300 zoveel. Maar de man dat ben long, zet het long. Omdat dat krachtig ben, de moslim. Dus we moeten sabi dat we bakken tranga. Maar we moeten bondrulen met kandra. Te bondrulen met kandra. En we doen je als zaak voor Allah. Dat Allah koinatori. Dan we hebben succes jaso. إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم عباد الله رحمنا ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر